Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Marleen Rutte uit Hunsel. De zangeres is sinds 2011 onderweg in het Limburgse artiestenwereldje en Nederlijn met vastelovensliedjes en finale plaatsen op het LVK, maar ook met Duitsstalig repertoire. Zingen wordt er met de paplepel ingegeven. Op de achterbank, in de auto, iedere zondag naar opa en oma in Brabant. Ja, in de auto zongen we alles met. Dat was ons reisje naar Eindhoven en terug. Mijn broer kan eigenlijk ook heel erg goed zingen. Mijn papa en mama ook. Maar die doen nog niks met. Ik ben Marleen. Ik kom uit Hunsel. Ik ben 22 jaar. In het dagelijks leven ga ik alle dagen naar school. Ik studeer logopedie. Halleluja! Yeah! En je goed stuk met slag van drop. Erg mijn vingers gaan bij jou. Ja, dat is echt lachwekkend. Ja, gewoon heel angst. Als ik kijk wie ik niet alleen lichamelijk, maar ook persoonlijk als persoon, wat voor een groei dat ik afgelopen 5 jaar door heb gemaakt. Ja, als ik erop terugkijk, ben ik er wel heel blij met. Nee, meestal zo in de jury. Wat ik me toch nog van kan herinneren is dat Leid tegen mij zag. Ik heb het gevoel dat het er wel in zit, maar dat het er nog niet helemaal uitkomt. Er heb je het authentieks over de geer. Wat ik nog niet helemaal kan plaatsen, maar zorg dat dat eruit komt. Want dat wil ik zien en dat heeft me eigenlijk getriggerd om dat eruit te laten komen. Ja, en wie meer dat ik dat deed, wie meer dat ik ook gewoon mezelf was op dat podium. En tot die tijd, als ik met vrienden op stap ging, was ik ook altijd de entertainer van de groep. Maar dan stond ik in de groep, dan stond ik niet op de bühne. En nu was ik datzelfde gaan doen op het podium. Ik doe mijn het, ik doe mijn het, wie lekker en wie schoon is het. Ja, en toen een jaar later hebben we besloten om mijn eerste cd te gaan maken. En toen de 11 van 11 2012 mocht ik dus voor de eerste keer naar het Friedhof weer. En dat is voor mij eigenlijk ook echt de start geweest. Ja. En daarmee heb ik me nog eens keer gustig geamuseerd. Let op, we gaan weer zoekelen dadelijk, hè. Ik denk dat dat juist de kracht is van mij. Dat ik op het moment dat ik ergens aankom, spreek ik met pap, want pap gaat natuurlijk overal met haar. Spreek ik het eerste liedje af en ja, daarna zie ik het wel. Ik zie wel wat de zaal duidt, wat mijn gevoel is op dat moment. Ik ben een heel erg gevoelsmens, dus wat ik op dat moment voel, dat gaan we doen. Ik dans heel erg graag. Ik vind het ontzettend leuk om te doen. Als ik met dansen ken en vastelavond samen vieren, al niet zo al die pestjes niet zo nauw. Grappige was, de mensen heeft het eerder een keer gedaan, die zijn hier gezeten in echt. En toen heb ik het totaal niet aanzien komen. Ik was gewoon aan het zingen op een podiumpje van een meter bij een meter. En het was leuk, het was gezellig. En de mensen pakken me vast en dat dreef me gewoon in één keer rond. En voordat ik in de gaten had wat er gebeurde, stond ik alweer op de grond. En ja, dat was echt heel erg leuk. Wie dat mensen mij dus rondrijden, wie dat bij mij rondrijden, toen vloog me de schoen. En ja, op dat moment zag ik niet meteen hoe dat de schoen was. Dus heb ik de andere ook maar meteen uitgedaan en dan stond ik op mijn blote voet. Ja. En wie maar denken dat het bij de act hoort? Nee, dat vierde niet bij de act. Wauw! Dank je! Dames en heren, op het podium de winnares van de Joris Prijs 2016, Marleen Rutte!
De Jo Erenspriest, dat vond ik wel heel speciaal. Ja. Vooral omdat nog niet zoveel dames er gewonnen hebben. En dat is het nu fijn wie mee in de woonkamer op de show. Vertel eens over de rol van pap. In het begin ging ik er alleen met als minechauffeur. Dat zorgde dat ik gewoon veilig op een plaats van bestemming kom en ook weer veilig thuis. Ja, zo is dat heel langzaam gegroeid naar van MD'tjes afgeven aan de geluidsman, naar zelf de muziek instarten. Maar de rest deed de geluidsman allemaal, want ja, papa is er op dat moment nog helemaal niks van. Ja, hij is nu ook echt bezig om zichzelf nog meer erin te verdiepen. En dus niet alleen ik op het podium, maar ook pap is enorm gegroeid. En we zien echt een team. Ik kan het niet alleen. Alles wat tegen me gezegd werd, dat neem ik wel serieus. En dan denk ik van, ja, moet ik toch het met? Zoals? Bijvoorbeeld iets met kleier. Mijn beste vriendin heeft bijvoorbeeld een keer tegen me gezegd van, goh, ja Marleen, er hebben altijd iets van glitters aan. En dat huurt toch wel een beetje van biedig. Maar de hebben die glitters niet eens nodig. Als ze nu ook mijn nieuwe persfoto zien bijvoorbeeld, ja, die is heel anders dan die van vorig jaar. Om het management te citeren, het is niets van de kermis. Ik ben zelf, denk ik, wel een heel positief persoon. En ik vind het belangrijk dat iedereen lacht en dat ze het gezellig hebben. Atemlos door die nacht, bis een neuer Tag erwacht. Ja, wie dukt dat ze mij als de Limburgse Helene Fischer aankondigen, dat is niet meer op 2 hang te tellen. En ik denk dat het alleen maar een heel groot compliment is. Door die nacht, spür was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Voor mij is het heel belangrijk dat hetgene wat ik zing, dat ik dat ook geluif. En dat ik, al heb ik een uitspraak of zo, dat ik dat ook tegen mijn vriend zou kunnen zeggen. Dat echt ben. Ja. Of een verhaal, er moet een verhaal in zitten. Dat ik dat kan vertellen. Goh, weet je wat me nu is gebeurd? Deze nacht is te kort om te stoppen. De vaste loving blijft open. Stoppen kunt ooit. Wenn zich nooit vaste lovensmuur, dat is niet echt meer morgen vroeg. Want wem er lang genoeg op wacht, der zoekt vanzelf alweer de nacht. Mijn grootste droom is dat ik gewoon dit mijn leven lang kan blijven doen. Dat alleen nog maar groeit. En ja, laat ik het zo zeggen, ik heb er enorm veel respect voor wie Beppie nog steeds op het podium staat. En ik denk dat als ik datzelfde ooit zou mogen doen, dat ik echt een gezegende vrouw ben. De vaste loving blijft open. Stoppen kunt nooit. De vaste loving blijft open. Stoppen kunt nooit. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.